Onrust, spanning en onvrede juster bij het Abelense-stadion. Maar sjoggen we een kilometer verderop, dan is de stemming heel los. Op Sportpark Squatterwoord bij het Lietse Broerke, de VV Heerenveen, is de sfeer poerbest. Want daar is het wanden met een bijzonder avontuur. Voor het 4e seizoen op Riegen kan zij promoveren. De laatste 3 seizoenen waren ze kampioen en deze keer wordt het in Drachten strijden om promotie naar de eerste klasse. Feitse Leenburg is al nog een vastzitter bij de club en kan hem ook nog wel orentijden herinneren. Toen ik begon als voorzitter, toen wien wij tweede klasse. En wij zijn langzamerhand ben wij dus toen degradeerd naar de 4e klasse. En heel voorzichtig aan weer bovenop kwam naar de tweede klasse. En nog joert dan misschien mogelijk zelfs naar de eerste klasse. Het zou een geweldige prestatie wezen van de ploeg van trainer Dick Schuurman. Aan het begin van het seizoen weer promoveren. Dus je nooit dacht dat we hier nou nog ergens voor strijden zoeken. De man van Heerenveen Bim Bot motiveren en nemen ook voortdurend het initiatief in deze wedstrijd. Drachten is net heel volslijn en dat is ook wel te zien op het veld. Heerenveen is de ploeg die de druk naar voren zet en na 8 minuten voetballen is het Peter de Vries die het van de ronde van de section heel mooi binnen zit. 1-0 voor Heerenveen. De eerste wedstrijd tussen Drachten en Heerenveen werd met 2-0 woen tegen Heerenveen. En Drachten moet dus nou 4 keer scoren, volgens een eindmaatje onder de dream van de ploeg van Dick Schuurman. Maar je verneemt on alles dat Heerenveen ook dit seizoen succesvol afsluiten wil. We gaan naar de 28e minuut. Op een ei is het er jochts voor, Peter de Vries, die het gevaarlijk is. En dan volgt er een knap schot. Doelman Robert Evenhuis kan de bal in eerste instantie nog keren. Maar dan is het Jasper Brouwer die de 2-0 aantekenen liet. Het kan nou net meer misgaan voor de VV Heerenveen. En dat shot ook Jaap Jongediek, de oud-vastzitter van de supportersclub van Sportclub Heerenveen. Hij is Veen-fan en ook al jarenlang lid van de VV Heerenveen. Wij hebben natuurlijk altijd in de schaduw geleefd van de SC. En nu, de laatste 4 of 5 jaar hier het Hosanna. En gaan wij in ieder geval naar de eerste klas. En ik denk dat dat voor het voetbal op zich heel goed is. Dat we dichter bij de sportclub komen. Want wij zijn natuurlijk wel de moeder eigenlijk, hè? In de tweede helft wordt het feest hier en volslijn als Stefan Bollen bij dit schot de 3-0 aantekenen lid. En dan is het alleen nog wachten op het eindsignaal van de scheidsrechter. En dan barst het feest los op het Heerenveen. Wat is het geheim van je? Het geheim is gewoon een soort willen, pleziermeisje en het werkje. En net een moeilijk dan. Ik bedoel, ik heb de vroege kleer bij me, ik ben er voorbereid. En kun je hem deze lijn nou trots zetten? Want ik bedoel, wat kunnen wij daar een seizoen van je verwachten? Ja, ik denk dat wij wel een groep hebben om gewoon een stabiele middenmotor te worden. We zijn in de eerste klas. En er gaan een jongens voort. Maar de groep die bloedt wel verder bij elkaar. Er is verder niemand voort. Voorzitter Lokweensje. Ja, dankjewel. Geweldig. Hartstikke blij mee. Een mooie overwinning met de boeven. Ja, er zit zelfs champagne bij. Ja, natuurlijk. Dat je er uit de hart, je had er erbij. Dus dat was helemaal mooi, toch? Ja, helemaal super. Zo'n succes in de eerste klasse. Ja, dankjewel. Maar dat is vast lukken. We gaan ervoor.